een wijziging in het programma. Xaron en Michelle zullen dus nu als eerst optreden en Bart zal daarna komen. Ze houden allebei ontzettend veel van muziek en wilden een nieuwe ervaring. Daarom zei Michelle ook direct ja toen ze werd gevraagd voor de muzikale samenwerking. Hier zijn zij met Don't Wanna Miss a Thing van Aerosmith.